Ja, even de knop om, dames en heren, om 11:58. Er was inderdaad één wedstrijd in de Eredivisie vanavond. ADO uit Den Haag tegen Roda JC. Kortweg ADO-Roda. Onze teletextcollega Ko van Eijk maakte ons erop attent dat dit de enige palindroomwedstrijd in de Eredivisie is. Als je ADO-Roda omdraait, ADO-Roda, die 7 letters, dan krijg je weer ADO-Roda. Maar dit terzijde. ADO staat 16e, moet winnen. Roda staat 12e, wil ook winnen, maar hoeft iets minder. We gaan even kijken naar de opstellingen. Daar zien we Ricky van den Berg in de basis staan. Had een kuitbeenblessure, maar was net op tijd fit. Van den Berg in de basis, belangrijk bij ADO. Dan gaan we kijken naar Roda. Yulu Matondo zien we daar in de basis. Vorige week mocht hij maar 1 helft meedoen. Deed dat heel goed tegen Heracles en krijgt dus nu een basisplaats. Uit tegen Den Haag. Hier komt de samenvatting van de wedstrijd. U hoort Philip Koken. Van den Berg. Kruiswijk moet even oppassen. En Soltani. Het heeft ruim 20 minuten geduurd. Maar daar is dan de eerste kans voor ADO. Bodor, De Jong, Jansen, Vormer, Harouir, zo tikt Roda makkelijk, Sijs, De Vouw loopt een keer door en schiet en niet eens ongevaarlijk. Hij doet het bijna ongezien en Swinkels neemt toch even het zekere voor het onzekere. Bosgaard raakt die bal verkeerd. Yulu Matondo. Koem gaat neer. En daar is het 1-0 door Jonker. En dat is toch een behoorlijke verdedigingsfout van Koem. Yulu Matondo duwt daar Koem weg. Die staat dan weer. Heeft dan alle mogelijkheden om hier nog in te grijpen. En dan verkijkt ook Swinkel zich op die voorzet. Komt Jonker vrij en die maakt zijn 11e van het seizoen. Soltani krijgt hem voor. Daar kan Hulst ter nou en ook bij. Milic. Die loopt van den Berg in de weg. Goed werk hier van Buis. En dan redt Titon nog. Op de kopbal van den Berg, die zwaar gehinderd wordt door zijn eigen centrale spits. Ja, er staat een strafwindje, maar ADO heeft de wind in de rug. Al zou je dat niet zeggen gedurende het spelverloop in deze eerste helft. Buis. Enorme kans voor de Rijk. Een minuut of 5 nog in deze eerste helft. Inworp van Buis. Titon wordt daar weggeduwd. Maar als daar niet voor wordt gefloten, is het 1-1 via Lux. Buis komt een heel eind. En inderdaad, dit is een fair duel om de bal. Tussen de Rijk en Titon, die zich verkijkt op de bal. Lux profiteert. En ADO staat weer op gelijke hoogte met Roda. Lux. Tja, ook hoekvlaggen zijn sterfelijk. De wissel van Milic wordt met gejuich begroet door de aanhang van ADO. Dat is veelzeggend. Een Oper die 4 seizoenen speelde bij Roda is zijn vervanger. Er moet toch wel ergens in dit stadion een nieuwe vlag te vinden zijn. Want het enige dat Lux nu kan doen bij deze vlag is stervensbegeleiding bieden.
Nou, operatie geslaagd. Patiënt is kennelijk nog niet overleden. We kunnen weer door. Halverwege de tweede helft verlaat Ricky van den Berg het veld. Hij heeft het langer volgehouden dan van tevoren gedacht, gezien zijn lichte kuitblessure. Knopper is zijn vervanger. De foul. Het voetbal in de tweede helft gaat in een veel te laag tempo. Saïs. Toornstra levert in bij Jansen. Jule Matondo. Jansen loopt door. Nu moet er een keer een bruikbare voorzet komen. Knap nog weggehaald door de Rijk. Dat was niet eenvoudig. Deze voorzet werd vooral een prooi van de wind. Vandaar dat dit er makkelijker uitziet dan het in de praktijk was. Buis. Titon heeft hem en wel voor de lijn. En daar is een behoorlijke beuk. En daar komt dan een kaart aan met de kleur geel. En die is voor Oper. Dit is een bewuste blok van Oper. Prima actie van Bosgaard. Dat geeft vertrouwen. Oper, lekker aangenomen. Goed meegegeven ook. Soltani, daar is Knopper. Titon wordt uit zijn goal gelokt. Maar Knopper heeft al moeite genoeg om hem binnen te houden. En dan is de kans voor ADO verkeken. Lekker aangenomen door Soltani. Kruiswijk, ja, ziet ook geen andere oplossing dan dit. Een corner weggeven. ADO speelt om te winnen in het laatste kwartier. Zoveel is zeker. Bosgaard. Weggekopt Bordor. Knopper. Aardige voorzet. De Jong. En... goeie omhaal van Christian Koem. Luiks kan daar niet goed bij. En wordt deze fout dan afgestraft. Hier is Jonker en die tikt hem naast. Wat brengt ADO zichzelf in de problemen? Inworp Saïs. Koem. Die erin slaagt om de bal op het dak van het stadion te schieten. En dat leidt bij de supporters tot grote hilariteit en tot meer vermaak dan het voetbal in de tweede helft heeft gezorgd. Saïs. Verhoek. De Jong is er net op tijd. Foutje van De Vouw. En weer De Jong met een gelukje. Maar wat geeft het voor Roda? Bordor. Hadouir. En het is 2-1 voor Roda. In het eerste half uur van deze wedstrijd had Roda al ruim afstand moeten nemen van ADO. Dat gebeurde niet. En in het laatste kwartier had ADO eigenlijk iets meer recht op de zegen. Maar scoort Roda nu via Hadouir. Hij dus. En hij wil het weten ook. Buis in de tegenaanval. En een goede redding van Titon. Oper en dan blijft hij liggen voor de rechter van De Vouw. En is de kans weg. Knopper in de muur. Het schot van Toornstra smoort en dan vindt Makkeli het wel genoeg. En eindelijk is het dan zover. Voor het eerst sinds zijn bestaan als trainer van Roda JC wint Harm van Veldhoven 2 keer achter elkaar. Hij is verlost van een kleine obsessie. Nou, obsessie is... misschien niet de juiste uitdrukken, maar je hebt een moeilijke uitwedstrijd. En, 2 keer achter elkaar winnen? Ja, daar heb je een punt. Dat is, zoals ik bij Roda was, dat niet gebeurd. En ik hoorde dat mijn voorganger daar ook een hele tijd niet in was geslaagd. Dus voor Roda is dat toch wel iets heel positiefs.
We hadden er gewoon een punt uit moeten halen. En dat gebeurt niet. Dat is eigenlijk heel stom. Dat kunnen we onszelf wel verwijten. Kijk, het spel was niet goed. Nou, dat wisten we op een gegeven moment wel 10 minuten voor tijd. Dat, maar ja, dan moet je gewoon een punt eruit pakken. Ja, dat kunnen we onszelf wel verwijten.